Ik had niet moeten liegen. Dat spijt me. We kunnen deze week nog terecht. Ik ben even uit de running, maar daarna ben je weer de oude. Waarom doe je dit? Omdat jij doodgaat als jij geen andere nier krijgt. En wat is je prijs? Jij denkt dat ik er geld voor wil? Nou, je hebt nog nooit in je leven iets gedaan zonder verborgen agenda. Misschien verwacht je dat ik je na deze nobele geste alles vergeef en alles vergeet. Ik wil dat je beter wordt. Ik heb nagedacht over wat echt belangrijk is. Oh, laat maar raden. Je familie. Maxime, ik hoef jouw nier niet. Ik sta nog liever 4 jaar op een wachtlijst dan dat ik jou dankbaar moet zijn. Hij hoeft niet dankbaar te zijn. Ik ken jou te goed, Maxime. Ja, ik ken jou ook. Je vindt het vreselijk om ziek te zijn. Vreselijk om afhankelijk te zijn van anderen. En alsof dat nog niet erg genoeg is, dat ik de enige ben die jou kan helpen. Maar wat is het alternatief? Daar hoef jij je niet mee bezig te houden. Maar ik wel. Het alternatief is dat jij steeds zieker wordt. Dat er geen geschikte nier wordt gevonden, niet op tijd. Het alternatief is dat ik mijn vader kan kwijtraken. Oh, pap, je gaat steeds sneller achteruit. Hoe lang ga je dit nog volhouden? Hebben jullie hier samen over gesproken? Je had je de moeite kunnen besparen. Doe niet zo verdomde koppig, Ludo. Ik wil niets van je. Nou, en wat dan nog? Iemand kan toch veranderen? Het spijt hebben, het goed willen maken. Ik heb jou ook nog een kans gegeven, nog niet zo lang geleden. Pap, alsjeblieft. Ik wil dit doen. Pap. Nee. Denk er nog even over na. Nee.